Ekjran! Laat ons topranen en God kennenleren. Welkom, lieve vriend. Welkom zu dit Programm ekjran. Dankeschön, dat je vandaag erbij bent. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik ga hier zum dritten Mal Albert Friessen. In Albert zijn leven, wie zo, hij wordt een paar jaar geboren, aber von kind an al trekken zijn ouderen hier naar Bolivien. En wo zijn leven verändert wordt. En dan aber komt ook vervolging op dat. Er komt einfach, dat ze hem willen bematen dit af te zijn en dat hij verslauwd kreeg ook wenn dort. En van zijn vader en ook dat de oudste met hem reden. So, en de oudste zei ook nog waar voor Schlut am Dollar, wens hij kon met 16 jaar nog niet weten, als hij zich entscheiden wil voor Jezus. Aber du had het dan nu klar, Albert. Du wist, ik brug Jezus, wens anders kon ik verloren. En ze staat kreeg ze nog waar dan geschlagen. En wil je die leven dan weer? Zie, als we dan een huis vinden, dan waren geschlagen. Zo, nu zal ik dan afstaan. Dan slucht den, doe ik mijn ouder naar koud en dan hier ab, dan reden een paar dingen en dan zeg ik dat waar niet af en dan doe je naar waar en dan staat er een stoot. Dat je einfach een stoot doe je en daar stoot doe je en dan helemaal aftischen. En vertalen en doe je en zo. Er komt een moment dat ik dat meest afzien. Dus de weg die komt zo zwaar op mijn leven zo einfach, dacht ze nu weer dat er een tijd bij toe zijn. Maar een beetje langer dat je vielleicht weer dan doen, nee. Aber der hele Jezus komt die trotzdem immer die Kraft. Ja, der hele Jezus komt mir trotzdem die Kraft. Wenn's Gott sagt einfach, hij wird Menschen niemals mehr ableisten, was er drauf kann. So. Gott wird es immer vielleicht Leute nochmal aufbauen, aber der Haupt einen, so. Du hast immer eine Hoop nicht. Wat ik nog wilde gleich sagen in het programma, dat de eerste paar weken, 2-3 weken van dem Punkt, wo du die betjerde zich, glaube ich, 17 Jugendliche, nicht so? Ja, dat wird einfach, ja, meeste Männer. Weil nicht ganz so nah, das nochmal nicht so, aber wir viele Jugendliche, die sich betieren, der einen am nächsten Mensch, da wir sind 4, dass die sagen, weil die anderen Frau wie gleichlich werden, weil die das auch und das 4, das ging plus wieder, nicht so? Ja, das knackt das auch wieder. Das ging nicht mehr abzuhalten. Ja, das ging nicht abzuhalten. Und das andere denken wir das einfach, dat ze doorduiden. Dat we einfach naar wem wat ze duiden, dat ze andere Jugendlichen aanschrijven, aangrullen. Want ze willen de andere aangrullen kennen, dan met twee jaar dat ze deze duiden, dan würde het vielleicht abgeven. Nee? En ook dat krijgt anders. Dat nam bloß naar toe dan. Dat maakt den Hunger nach geraten. Ja. En dan worden de Jugendlichen nieuwsgierig, niet zo? Wat is dat? Zo, nu had hij voordat die zoveel geschlagen en die had het niet afgezegd. Wo ging het dan door weer? Ja, dan zet ik dat niet af en dan... Vroeger moest ik weer dan, als ik weer van Hast gaan. Dan, als ik 16 weer. Nou, ik wil niet, maar ik zei dat ik wil. En dan doe je dat nog een stukje aan, dat ik dat dan zie dat ik dat dan niet meer doe. Dan verspreek ik dan, dat ging altijd zo. Maar ik geloof wel zeggen, nee, den zie ik niet af. So, dan weer het leichter, so, dan weer het even. En ook als ik dat niet afzegde, dan moest ik even thuis blijven. Dan zie ik dan voor 4 maanden zo thuis te blijven, ohne met andere jongens te doen hebben. So, wanneer ik dan ook met mensen te doen hadden, wie best met zo'n mensen wat geen mee weer, ja. Kan dat met zo'n doen hebben, hoe we ons kunnen geen zien die hebben. En wo weer deze tijd voor deze 4 maanden? Ja, in deze 4 maanden kon ik de Bibel studeren en moest ik een gebedsleven hebben. En we hadden niet phone. En we konden geen anderen onderlopen, we konden niet miljoen onderlopen. En dan moest ik dan zo alleen. Weer troubles. En zelfs bij ons kom ik in trouble en het juist niet leven, sondern fällt dat aan mijn lijden uit, zo, nee. Wie hadden je 2-mal bezagt, nicht so? Den Ofen, wo die Jesus abgenommen hat. Und dann ein paar Wochen later hat wir nach Heimel bezagt, wie dann auch nachher Jugendlichen, die wirst du dann auch.
Du hast dann al blootstrepen op die regen, kon me denken, dat had ze mijn vrouw dan gewezen. En nu dat we dan nu al, dan hang je dat u deze vrijman naar thuis blijft, niet zo? Hang je dat. Ik weet niet, we komen er wat maken, dat hij zei dat ik kon deze zin naar wegvallen. Dat is een einzinnig wat we Ja, dat is een einzinnig. En ik voel den einzinnig weg en ik wist dat weer maar thuis blijven en dan wil ik dat nu nog eenmaal uitnutzen. En dat we ook de laatste zinnig wat we doen gaan voor kunnen. Dat we een paar weken later als u Jezus opgenomen had. En dan gingen de jaren alle toe dat we weer eigen waren, dat Jugendlichen zich bekeerden een aan de nächsten. Ja. En de ganze kolonie, nu hat die ganze kolonie sich geeinigt, sehr abzupassen, dass keine Missionare, keine Evangelisten von Büte würden ankommen. Nicht so? Zeker, right. So, dann passen sie sich nur die ab, dass du nicht mal mehr spazieren gehen kannst. Nou, ik kan niet spazieren gaan, dan weer alleen. Wanneer ik schaffen deed, so, dan moest ik met z'n top schaffen, wat einfach Jamie wieder. En dan, ik werd den tijd met dat, verliep ik nog een arbeid stehen, wenn dat. En dan had ik nog einmal so, dat ik bloß een halve dag arbeid had, en dan nu meer had dan niet arbeid. En, zie, en dan Luther, dan was de Feiermann dann anwäre, dann ab einmal dann mir auch gesagt, dann kann ich mal wegfahren. Was passiert dann? Was begossen? Ja, und bei dieser Zeit, was ich tust, dat wir in 2018 glaube ich. Ich wollte nicht gerade näher sein, aber wir anyway, gerade in dem Moment, wo Billy Graham gestorben ist. Wie gestorben und ich las dat die Venenen dit jaar oud geworden en hij had op een paar steden laatste tijd in de crusade gehad en Billy Graham is een evangelist voor wat dan niet weten. Ja, en wo viele Menschen einfach sich bekeert haben und wo weltweit Verändernis passiert als Menschen, ja. En dan als ik dat lezen deed. Hoe las je dat? In de pas. In de Mennonitische pas, ja. Oké. En als ik dat lezen deed, dan komt er wat van je over mij. Dan valt er wat op en ik ga op en lezen. Ik check wat niet passiert, nee. En ik wist niet wat. Maar dan wieder, dan komt er een kracht om evangeliseren. So, dan über den tijd, wat ik niet wist wat er passierde, wat ik nu weet dan, wat er einfach als je waren, de hele Jezus is gekomen. En hij heeft einfach 4 verdammt 9 geschickt oder 9 doen. Ja, dan kan ik aandrijven. Dan vlieg ik aandrijven, dan weer al sehr veel, weer al een paar jongens, einfach mijn beste vriend. Weer al weggetrokken, we trainen Paraguay, een paar stukken weer niet meer in de kolonie. En anderen die gevangen waren und auch Leben an te vallen, wenn es alles schwer deed. Und das Schmädchen und die Salje denkt dann, was ist Eier. So, dann fangen wir nie denken einfach begonnen an. Was fängt dann an? Ja, dann fangen wir an mit diesen Freunden zu treffen, mit den Schmädchen und so. Und dann geht es in eine Gruppe. Einer kommt nach 3, der Poster kommt nach 3 und der andere der bleibt bei seinem Deintje und 3 in das alte Leben an. Und dann fangen wir langsam mit einer Gruppe an und evangelisieren, manche Jugendliche. Beide taub. Beide die danach nicht kurz, aber dann wir erstmal Evangelium mitteilen. Einer für den anderen und dann war es das noch taub. So, dann wird jeder Jugendliche abgegossen sich? Ja, Jugendliche. Evangelium, wat ze metgekregen hadden ze in de weg, op eenmaal hadden ze een entscheidung genomen, ja. Zodat, ja, dan hadden de oudere jongens, met die ik top werden, hadden die einfach meals. En we zijn die tijd binnen en ik had niet. Dan moet ik me daar los, dan ging ik naar een soort slander. Dan direct met die. Evangelisiert door? Ja, door, wie ik doe met die. En dan hebben we weer in een groep, wie wir einfach eine Gruppe, wo wir heute einmal alle Sünder und Sünder in die Gemeinschaft. Da du auch beide in der Gruppe? Der andere nicht, aber am Stützlot dann fangen wir mit dort an. Da wird eine und Sünder vermehren, sagt man eine Zweig wieder. Und der hat ja immer würde beide tun. Also das Chinesen beide tun, ab einmal kommen wir durch, und was will wir nicht.
eine Gebetszeit haben. Da wollen wir nicht mal als Gruppe beten. Wir haben ein Evangelium, aber beten da wir nicht. So, und da wir dort dann in den Weg, fangen wir dort dann in den Weg an. So, und dann, als wir dort dann waren wir überrascht. So verändern wir. Und so kommen wir andere Verändernissen machen. Du hast mir mal erzählt von Wunder, was da passiert in dieser Zeit. Was für Wunder passiert da? Ja, kijk in deze tijd, in deze Gruppe, die willen einfach haben, dat die Gruppe nu gespeeld worden. En wenn die Mannschaft van de Bibel en wenn beden, dan zal dat beden aufgemerkt worden. En de Bibel lezen zal aufgemerkt worden, zo verschiedene dingen. En dan gaan we maar in zin als ovens, en ze maar top zetten en dat wird al lood ovens. Meist in der Nahe. So, was keine andere hier können, so, dann will wir mal beten über diese Dinge. Wenn es Dinge sagt, dass wir nicht sind da, so und so wird da, dann Dinge sagt, dann kommt ein Meeting über die ganze Kolonie, wo sie einfach würde das Gebetsleben aufmerken in die Bibel gehabt. Nein, nu wird keine andere, das wird beten nu noch, muss wir nicht beten. En uitvinden wat er nu komen wil. Dat we nu uitkomen en dat we nu wassen. Dat versen dat we nu nog staan. Dat we aan de pro stellen. Dat we nu aan de pro stellen. Dan weer maandag. Ja, dan zijn er gewoon een gebedstijd. En maandag kan je meestal niet meer schaffen. Zo abgerecht weer. Want alle komen eenmaal trainen. En zeggen eenmaal dat alles dingen schuld. Dat Jugendlichen zo zijn en zo. En wanneer du wirst abgeben, du wirst die anderen. Dan willen de anderen vielleicht ook zo. Hef dat mee op. Maar ik ga nog schrammen in dat en dan weer het ding zo, vermanen houden ze een meeting. Dan komt er een meeting aan en dan zeggen ze, we moeten nu wat doen met de jugendlichen. Bijna zijn dat. De groep twee merken, en we moeten de bibelthema wat ze hadden, dat moet twee merken en dat beden met twee merken. En dan kwam je klaar denken, wat een jaar zei te mij, hij weer ook potje was in de meeting. En die vangt dan aan alle route checken. Dan zei hij toen ik kwam daar op, dan zei hij, de mannen die hadden omvang van de jugendlichen te reden, wil ze deze groep twee merken kennen. En dat het niet meer arbeiden deed. En dan in die tijd dan kwam toen een strijd tussen mannen. In een kolonie op de meeting. Op de meeting. Dan heeft een man zich op tegen den anderen. Nou ja, sagt hem, du warst noch immer so schlagen was von jung an. Und du hast erst einmal in Paraguay, das so und so. Und du das nur noch so. Und Jana das dort. Und du hast noch einmal das und das nu getan. Und du das so und so. Und so. Einfach bloß abgeheft, was du dann Wege passiert in Jahre 3 so. Kommt da einfach an gegen den anderen. Und ab einmal stunden sie alle ab und dann gehen sie in Haus. Da hat er nichts getan. Hat er nichts getan. Und konnte einfach hadden nog bereid. Hij is met de meeting wat ze hadden, dat is onzeker worden zich daar, kunnen zich niet aangeven. En zo verstrijd voor zijn huis en we blijven verschoond. Wow. Halleluja. So, Lothar hing dit dann, wenn er dann besser dann nicht in der Kolonie geblieben, dann, wenn es die besten in der Kolonie, aber so dort wir dann nächste Programm sein, über dort wir. Zum Schluss, was kostet uns noch für wir geben? Sie, was ich will einfach willen haben, dat we ons niet verbeteren. Dus Anja kon zich dan nog maar verbeteren in kolonie, in mensen en in ouderen ook nog. Dat we einfach niet verbeterd zijn. Alles wat ze ons aandoen. Zo. En einfach een leven vieren, dus Jezus dat wel hebben. En niet verbeterd zijn, sondern alles wat ze een aandoen, doen we ze daar toe doen. Dat dan niet dat wat goed. Ze zijn motivatie dat daar gemerkt. En ik bedank me omdat ik dat heb gemerkt. So. En dat ik dat kan, dat ik dat weet, dat ik dat trouwen kan. En dat we, wenn es verken ist an der Trouble, wir verbessern uns über Menschen. Und das bringt uns bis wieder bei. So, und das erst mal für eine Kolonie. So, weil wir eine Kolonie, wenn Jesus die Nummer Lieder macht, ich glaube, das ist wenig. Jesus ist für die ganze Welt. Und wenn ich für eine Kolonie da, und wenn wir alle so denken, und dass wir nicht verbessert sind, dann bloß dat we wert zijn en Jezus die noemen te leiden, bloos wenn ze Jezus aannemen, maar we dat wert zijn, ze denken dat we dat wert zijn, dat te leiden. So. Ik geloof, dat brengt veel zegen. Amen, amen. Vielen Dank schön, Albert, für mitwirken en ik mocht die ook te zien wensen. En tot het nächste Mal. Merk dat u wieder heißt. Ciao, ciao. Ekjran wordt in Bolivien produziert.
Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekjran@gmail.com.